Barbara van het Showbase team hier bij ons. Barbara, is de eerste editie van het Showbase kamp een succes meteen waarschijnlijk, hè, voor u? Ja, inderdaad. We mogen helemaal niet klagen. In juli hadden we 105 kinderen en nu een 75, dus dat is zeer goed. Wat een lawaai hier, hè? Wat een gedoe. Wat gebeurt hier precies? Ja, dus Showbase organiseert een hele week workshops, waaronder deze percussieworkshop die ik zelf geef. En ik leer vandaag de kinderen om eigenlijk oud materiaal te recycleren en om nieuw te gebruiken als percussiemateriaal. Dus ze leren een paar liedjes meespelen op oude stoelen, oude vaten en zo'n oude fles zoals deze. Dus, Vinden de kinderen dat leuk, zoiets? Alblieft. Vinden de kinderen dat leuk, zoiets? Blijkbaar wel, als ze maar kunnen doorslaan. Dus een beetje, het is de voorlaatste dag hier, dus ze kunnen een beetje alle stress eruit gooien en ik denk wel dat ze het heel fijn vinden, ja. Van waar het idee om zoiets te doen voor u tijdens de vakantie? Ik heb zelf een drumschool, ik doe dat op zelfstandige basis en voor mij lesgeven, workshops geven, dat is van mijn hobby mijn beroep maken. Ik vind dat heel leuk en de kinderen halen daar veel voldoening uit. Dus u hebt een job waar veel lawaai bij te pas komt? Ja, absoluut. Soms als ik s'avonds thuis kom moet ik even bekomen. Barbara, van waar het idee om zoiets te starten, dat Showbase kamp? Wel, wij vinden het zeer belangrijk dat kinderen hun talent kunnen ontdekken. En daarom hebben wij ervoor gekozen om een kamp te organiseren, waarin dat ze verschillende workshops krijgen. En zo ook met alles in aanraking komen. Hè. Zowel sport als dans, als muziek, als theater, als beeldende kunsten. En daarbij hebben wij ook gebruik mogen maken, of mogen wij ook gebruik maken van de lokalen van beide academies hier in Ninove. Wat bent u precies aan het doen hier vandaag? De kinderen hebben al heel de dag van alle workshops gedaan. En vandaag zijn ze bij mij langsgekomen voor muziek. Wel bepaald te zingen, dus ze leren. Welk liedje bent u daarnet aan het leren? Ja, het is een soort van mix, want het gaat rond het thema van dieren. Dus het is een soort mix tussen de Leeuwenkoning, The Lion Sleeps Tonight, en beestjes. Maar een eigen bewerking ervan, dus het is wel heel leuk. De kinderen, wat vinden die daar persoonlijk zelf van? Want u hebt er nu al een paar weken mee gewerkt, mee gespeeld. Wat vinden die er persoonlijk zelf van? Ja, die vinden het fantastisch omdat ze nu ook kennis maken met dingen waar dat ze soms of helemaal niet mee in aanraking komen. En ook op locaties komen waar dat ze nog nooit geweest waren, waar dat ze wel eens gepasseerd zijn, maar eigenlijk nog nooit binnen geweest zijn. Dus zowel in de Academie voor Muziek, Woord en Dans hier in Ninove, als in de Academie voor Beeldende Kunsten zijn veel kinderen nog nooit binnen geweest of mee in aanraking gekomen en dat is nu een unieke kans. Jij als juf, vindt u het persoonlijk zelf leuk van zo'n mogen mee te werken aan een Showbase kamp? Ja, ik vind het heel leuk. Ook omdat het een leuk team is. Barbara, ik vind dat een heel toffe en dat ondersteunt u ook en daarom wilde u daar zeer goed voor inzetten. En ook de kinderen zijn heel anders. Het is meer vakantiesfeer en ze zijn veel, veel losser en veel meer gefocust eigenlijk ook. Het groepje er nu bij is, valt het mee? Oh, ze zijn zo slecht! Ze zijn niet goed bezig. Nee, dat is niet waar. Ze zijn echt zeer goed geconcentreerd en we zijn al veel verder dan de vorige groep. Sst. Dus dat gaat hier heel goed vandaag. Zelf met, want er zijn geen beestjes. Ik zie beestjes om me
Kijkt u tevreden terug dan? Zeer tevreden, ja. En ik ben echt fier op een heel tof team. Heel leuke monitoren die er echt zijn voor gegaan. En fantastische kinderen. Barbara, heel binnenkort komt er nog een editie bij een nieuwe vakantie, de herfstvakantie. Hoe kunnen de mensen daarvoor inschrijven? Bij wie kunnen ze terecht ervoor? Ze kunnen inschrijven via onze website en dat is www.showbeest.be. Dus heel simpel. En daar kan je inschrijven voor het volgende kamp. En zijn er nog plaatsen? Heel belangrijk natuurlijk. Ja, er zijn al kinderen ingeschreven die deze zomer geweest zijn, maar er zijn nog plaatsen. En hoeveel plaatsen zijn er altijd beschikbaar? Ik reken altijd zo op 100 kinderen en dat is in juli zeker en vast gelukt, want ik heb ook kinderen moeten weigeren. Nu in augustus, ja, omdat het midden van de vakantie is, hebben we er iets minder, een 75. Maar voor de novembervakantie is er zeker en vast nog plaats. Weet je wat ik zie als ik gedronken heb? Allemaal beestjes. Ninove Media is het regionale nieuwsmedium voor Ninove en de Denderstreek. Tip onze redactie bij nieuwsfeiten en evenementen uit Ninove en de Denderstreek op ninovemedia@telenet.be of 0495 69 32 72.